Ons bedrijf is Spimabo Machinebouw. Wij maken voornamelijk machines in de voedingsmiddelenindustrie voor granulaten en poeders af te vullen, vloeistoffen en een stukje speciaal machinebouw. De materialen die wij voornamelijk snijden zijn roestverstaand aluminium, plexiglas, kunststof en af en toe metaal. Watersnijden hebben we ervoor gekozen vooral om de mogelijkheid om verschillende materialen met een goede kwaliteit te snijden. Het effect van een nieuwe machine op dit moment is dat we op korte termijn mooie producten kunnen maken voor onze machines. Werken met de machine tot nu toe gaat echt heel simpel. Op het moment dat je een plaat erop legt en je tekeningen zijn klaar, binnen 10 minuten ben je aan het snijden. De samenwerking met WCW liep voorspoedig. Vanaf het moment van de offerte tot de bestelling is eigenlijk alles goed gegaan.